merk je dat je in Photoshop vaak dezelfde handelingen moet uitvoeren, omdat je met gewoon heel veel foto's zit. Wel, neem die dan gewoon op met actions of handelingen. En dan kan je die heel gemakkelijk opnieuw afspelen voor een hele reeks andere foto's. Benieuwd? Ik leg het je uit. Ik heb hier een foto klaarstaan in Photoshop. Die komt uit een reeks foto's van dezelfde fotoshoot. Ik ga hier met die andere foto's dan ook iets gaan doen. Dus ik ga mijn actions venster erbij nemen. Dat is handelingen in het Nederlands. Dat zou er zo moeten uitzien. Dit venster, gewoon een nieuwe actie. Starten met het plus icoontje. We gaan dat naam geven. En ik druk op record. Merk op dat bent onmiddellijk op te nemen. Dus we gaan hier eigenlijk alles dat we nu doen, wordt geregistreerd. Ter voorbeeld, ik ga mijn background layer loskoppelen door op het slotje te klikken. Dat wordt geregistreerd. En ik ga die ook meteen converteren. Ik doe dat nu met een rechtse klik. Convert to Smart Object. Perfect. Dat wordt allemaal mooi opgenomen. En nu wil ik iets heel specifiek gaan bereiken. Bijvoorbeeld, ik had graag een kleine lens correction gedaan. Ik ben iets minder tevreden van mijn perspectief. Het mag ietsje minder. Dus ik ga hier met die lens correction even naar het custom tabblad. Een vertical perspective correction om dat wat minder geforceerd te maken. Beetje geduld. Ik ga nu ook niet gaan overdrijven, want anders komt het wat fake over. Dus laat ons zeggen, daar ben ik wel tevreden mee. Ik druk gewoon op oké. En ook dat wordt geregistreerd. Misschien wil ik ook nog een crop gaan toevoegen. De crop is een zeer goed voorbeeld van eentje die, waar je mee moet opletten. Ik ga even gaan voor een vierkante verhouding. Als je hier start met afbeeldingen met verschillend startformaat, dan kun je ook waarschijnlijk wel eens verschillende resultaten bekomen. Dus met zo'n dingen zeker voorzichtig zijn. Nu, ik weet, hier zal dat werken. Het is toch allemaal dezelfde fotoshoot. Wat wordt er precies geregistreerd hier? Ik zal dat even tonen. In de crop ga dat even openklikken. De details kan je dan zien. Er wordt zoveel pixels afgesneden, bovenaan, links, onderaan en rechts. En zoals je ziet, mocht ik starten van een staande foto, zou ik iets helemaal anders kunnen krijgen, dat misschien niet zo mooi is. Oké, dat wil ik dan ook al even opslaan. Ik ga er een save doen. Dat zal natuurlijk een save as worden, sowieso, omdat ik geen JPEG meer heb. Ik heb lagen. Dus ik ga het opslaan als PSD en ik wil dat dan misschien ook best doen in een ander mapje. Ik heb hier een output mapje en ik ga even vlug een PSD mapje maken. Die gaat die locatie onthouden. Ik verander best niets aan de bestandsnaam, want anders zal bij het lopen van de actie elk nieuw bestand dat ik behandel zal het gegeven bestandsnaam krijgen. In dit geval heb ik het niet aangeraakt, dus je gaat de bestandsnaam behouden. Oké, en dan gewoon nog sluiten en ik heb hier mijn actie. Ik ga even mijn andere foto's erbij nemen en er een paar openen. Een paar lukraak. Even gewoon de move tool misschien. Ja, uiteraard. Ik ben vergeten de opname uit te zetten. Dat is niet erg. Dat zal sowieso eens gebeuren. Maar je kan heel makkelijk de niet nodige acties even selecteren. Gewoon de vuilbak smijten. En dan heb ik hier mijn actie. Dus ik ga die even opnieuw laten lopen. En ik ga naar mijn output ook eens kijken. Daar staat inderdaad al een tweede foto. Ik wil dat eens zien. Ik ga even mijn close actie tijdelijk niet laten afspelen. Even afvinken hier.
in het rijtje. Dan gaat die actie spelen tot en met Save the Clues. Wordt tijdelijk niet afgespeeld. Gewoon terug op de playknop om de actie te starten. En ik zie inderdaad hier, dat is mooi gedaan, maar misschien moet ik dan nog wat nabewerking doen. Dat is zeker, dat kan zeker zijn. Mijn crop-actie stond gelukkig juist ingesteld, waarmee ik bedoel, als ik even kijk naar de crop-actie, ik heb geen deleted pixels verwijderd. Dat is al zeker een handige, dan kan ik achteraf nog wat fine-tuning gaan doen. Goed, dat even ook gewoon sluiten zonder op te slaan. Het is even gewoon een vlugge test. En die laatste ook even. Handig tip ook, wil je een actie even laten afspelen? Gewoon enkel die ene stap, dan kan je de controltoets op Windows of Command op de Mac ingedrukt houden en dubbelklikken op de stap om die actie ook even vlug uit te voeren. Wil je dan automatisch deze acties laten lopen op een hele reeks foto's of een folder? Geen probleem, dan kan je dan in een batch verwerken. Dat is iets dat ik dan eens in een latere video aan bod zal laten komen. Ik hoop dat je erbij geleerd hebt en tot een volgende keer. Tot ziens.